Daar is die weer. Prachtig, hè? Qua kleurschakering. Verbaas me altijd dat er best wel meer wandelaars zijn en ook zonder hond. Kijk, buiten het seizoen ben ik een strandliefhebber. Als het zo druk is, hoeft het voor mij niet. Ra, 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 waar ben ik? Tipje van de paraplu-sluier. Yeah. Isn't it beautiful? Good morning, Griezel. I notice you're watching my pictures. In de verte zie je het reuzenrad. Oeh, mijn parapluutje van Scheveningen. Even inzoomen. Nou, ik weet niet of het dus zichtbaar is. Daar zijn ze nog heerlijk aan het zwemmen. Ja, als je dat iedere dag doet en gewoon volhoudt, dan... Dan is er ook niks aan de hand. Maar zoals ik al eerder aangaf, ik heb het dit jaar eigenlijk helemaal niet gedaan. Slechts één keer ben ik in zee geweest. En dat allemaal dankzij de app Ommetje. Je bent niet wijs. Haha. Zo, het is nou een serieuze regenbui geworden. Hihi. Heerlijk. En ik zei nog Kees Bruin. Oh. Dat ik in de regen niet loop. Nou, ik ben van gedachten veranderd. Het is heerlijk verfrissend. En weer een loper, zeg. Kijk eens. Hahaha. Al die lopers. De hele wandelclub. Het is nog een drukte van belang. Kijk. Dit is mijn pad. Daar ga ik dus maar niet overheen. Een doorwaadbare plaats moet ik zoeken. Nou, dat is niet zo heel moeilijk hoor. Ik hou altijd wel een beetje van sensatie, want ik ben er nu al overheen.
Daarnet zag ik al dat het wildroos helemaal vol zand was. En nu is er ook een klein riviertje ontstaan. Water zoekt het laagste punt op. Maar dat wisten we al. Ik zeg het niet voor de eerste keer, maar dankzij de app Ommetje doe ik dit soort idioterie. Vroeger bleef ik echt lekker in mijn bed liggen. Of had ik een pyjama dag binnen. Maar omdat de app Ommetje je 3 punten extra geeft als je voor 9 uur wandelt, begin ik... Wat doet die meneer nou? Die gaat achterstevoren de duin af. Oep. Ik ben weer terug in de bewoonde wereld. Het is ook opgehouden met regenen. Alleen van de bladeren druppelt het nog naar beneden. Wat was het heerlijk. Maar wat zijn er veel joggers onderweg. Oh, dit is toch ook een prachtig plaatje. Even een foto van maken. Van die brug in de verte.